Welkom terug bij de derde helft van Voetbal Insight. Om het vertrek van Wim Kieft nog iets draaglijk te maken, mag hij nog één keer blijven zitten. Johan Derksen zit er ook nog steeds. Hetzelfde geldt voor René van der Grijp. Ziyech, zeg jij dus, als jouw speler van het jaar. Ja, ik vind dat er geen andere kandidaat is eigenlijk. Ziyech die stak met kop en schouders boven de rest uit. En onder echt erbarmelijke omstandigheden. Die club stond in brand. En hij bleef de leider, hij bleef goed presteren. En het is nog steeds een verschrikkelijke blunder van de KNVB dat ze die jongen niet ingepakt hebben, waardoor hij voor Oranje kon spelen. Want nu onze bondscoach die gaat nu experimenteren met talenten. Ja, Ziyech, dat is het talent. Die kun je gewoon opstellen. Maar daarom heeft waarschijnlijk die Fosu Mensah er wel bij gehaald om te voorkomen dat hij straks naar Ghana loopt natuurlijk. Want die kan ook bij Ghana gaan spelen. Ja, nee, nu lopen ze achter iedere buitenlander aan, weet je wel. Maar ze waren te beroerd om even vanuit Zeist naar Enschede te rijden om even met die jongen te praten. Nee, maar ik zou er bij Ajax alleen weten. Ja, Klaassen. Nou, die heeft het gewonnen, de gouden schoen van de Telegraaf. Redelijk seizoen gespeeld. Maar ik vind bij PSV, ze weer met me eens, Luc de Jong. Maar ik vind met Feyenoord ook Dirk Kuyt wel. Ik Jezus, Mina, 19 goals gemaakt. Beker gewonnen op die leeftijd. Voorop in de strijd, en elke wedstrijd weer. Ik heb Dirk niet één keer naar zijn hamstrings zien grijpen. Die, hè? En die schijnt ook gewoon naar huis te lopen na iedere wedstrijd. Ja. Die heeft geen leaseauto. Te zwemmen. Ja, die neemt gewoon het... Die loopt. Knap hoor. Ja, maar hij staat bij het AD en bij de Telegraaf. Staat hij allebei niet in de top 5. Nee, maar ik kan me voorstellen dat Jansen, want Jansen is de hype, dat er een hoop mensen Jansen vinden. Dat begrijp ik wel. Hmm. Ja, maar wie is jouw man voor dit jaar dan, Wim? Ja, nee, ook Sierk. Ja, ook. Ja, echt. Maar bij de Telegraaf is oudspelers toch die dat beoordelen? En met AD, hoe gaat dat? Wie doen dat? Ik denk dat de journalisten zijn daar toch? Ja, de journalisten van het AD doen het allemaal. Ja, maar daar geweldig spelen. Ja. Ja. Nou, Ziyech gewoon eigenlijk omstreden. Ja, opmerkelijk dan inderdaad. Davy Klaassen staat trouwens bij het AD dan weer 11e. En Guardado staat bijvoorbeeld bij het AD 2e. Jawel, maar bij de Telegraaf zal altijd een Ajax-speler winnen, omdat dat commercieel aantrekkelijker is voor die krant. Klinkt objectief. Nee, dat klinkt heel objectief inderdaad, ja. Ja, nee, maar zo gaat dat toch. Hoe ging het bij VI in jouw tijd dan? Of waren jullie wel iets objectiever daarin? Ja hoor, de mensen bij VI die hadden de volledige vrijheid om de cijfers te geven die ze wilden. En ik vond altijd alleen dat ze de keepers de hoge cijfers gaven. Als een keeper geen fout maakte en niks te doen had, dan kregen ze een 7 of zo. En dan had je wel eens daar in de top 10 4 keepers had staan. Dat vond ik altijd onzin. Dat heb ik nooit uit kunnen krijgen in 38 jaar. Maar nog even terug naar Ziyech. We hebben het er steeds over. Hij wil bij een trainer waar hij een goed gevoel bij heeft. Dat maakt niet zoveel uit team. Welk team? Dus het zou in Nederland kunnen zijn. Ziyech moet naar PSV gaan. Ja? 100%. Of Ajax. Want? Nou, gewoon omdat je pas, denk ik, bij een redelijke club in het buitenland terechtkomt als je zo'n club ook bij de hand neemt. Ja, ik ben zoals die Twente bij de hand genomen hebt. Hij moet niet de fout maken om naar het buitenland te gaan. Het is toch een beetje een jongen met een gebruiksaanwijzing. Misschien dat ze daar in het buitenland niet zo handig in zijn. In Nederland zijn we daar wat socialer in. En zo'n PSV met vooral met Toon, die dat heel goed aanvoelt. Ja, maar aanvoelt. Johan, je hebt toch ook, zeg maar, als jij bij Wolfsburg binnenkomt, van joh, god, wie is die gozer? Ja, hij is van Twente. Wat stonden die dan? Ja, 12e. Ja. Maar dat is dan toch het enige, ja. Binnen van PSV word je toch serieuzer genomen, Wim, toch? Het enige wat clubs dan tegenhouden, is dan toch dat ze bang zijn dat het een jongen is die... Nee. Moeilijk te coachen is, ja. Nee, en de ene heeft Maher, de andere heeft Zinkgraven natuurlijk. Ja, maar Maher gaat weg bij PSV. Nee, dat weet ik. Maar die Zink... bedoelt dat ze allebei een missertje hebben gehad. Ja, allebei een missertje hebben gehad. En nu denken, jezus, moet je weer 8 miljoen uitgeven. Ja, maar deze kun je de blind kopen. Is ook zo. Die heeft het echt laten zien, hè? En hij doet toch ook niet raar of zo? Helemaal niet. Binnen het veld. Nee. Is iemand het, helemaal niet. Hij is een beetje bozig, hè? Bozig op de buitenwereld. En dat is nergens voor nodig. Want we geven hem alleen maar veren in zijn kont. Hè? Maar we zijn allemaal wel eens bozig, Johan, toch? Of zijn tijd, of niet? Ja. Als we wat minder eten of zo, dan worden we ook wat bozig, toch? Ja, een beetje bozig. Ja, word je gewoon een beetje bozig. Als je nou dat hele seizoen voor jezelf een beetje mag samenvatten, hoe zou je jezelf willen beoordelen dan? Als je nou dat hele seizoen eens even in vogelvlucht voorbij ziet komen. Zijn er momentjes waar je denkt, dat had ik niet moeten doen? Of een beetje spijt, want je denkt, van, dat kwam lekker uit. In iedere uitzending zit wel een momentje wat ik niet had moeten doen. Ja, echt toch wel? Ja, maar... ja.
Maar zijn er ook momenten dat je mensen even toe wil spreken, excuus wil aanbieden? Ik ben niet zo van de excuses, want ik zeg altijd, waar gaat het over? Ja, dat weet ik niet. Dat zeg jij beter. Kijk, wij zitten al 20 jaar te lullen hier over niks. Ja. Dit is de grootste amusementsindustrie ter wereld waar wij over praten. Maar verder heeft het niet zoveel nut. Nee. Dat in diezelfde amusementsindustrie Platini nu 4 jaar heeft gekregen van het CAS en dus nu definitief gaat vertrekken bij de UEFA. Daar ben ik nu ontevreden over, want ik vind dat soort rotte plekken die moeten echt eruit gesneden worden. Ze zijn nu allemaal onderuit gehaald en dat vind ik hartstikke goed. En dat we daar zelfs de FBI voor nodig hadden om veel van die dingen bloot te leggen. Dat zegt heel wat, want de Europese politie die slaagde daar niet in. Maar dit soort mensen die alleen maar geprofiteerd hebben en hun zakken gevuld hebben, die moet je uit het voetbal verbannen. Wat staat jou het meeste bij van dit seizoen, René? Nog een momentje waar je denkt van, nou, dat was maar wat? Even kijken, ouwe reus. Wedstrijdje? Ja, of een prachtig doelpunt of een gek moment. Nee, wat maak ik als ik nu zo... is eigenlijk dat PSV die in die Champions League, dat had ik niet verwacht, in die pool. Nee. Met Manchester United en Wolfsburg. En Dynamo Kiev? CSKA, dacht ik. CSKA, maar ja, is ook niet, die hebben ook een dubbele begroting. Nee, dat is me wel bijgebleven. Dat hebben ze knap gedaan. Kun jij er nog een beetje van genieten, Wim, in al die jaren? Ik bedoel, je doet het nu al zo lang. Dat je denkt van, kom ik zo op? Nou ja, soms zeg je dat je een beetje moe bent van dingen. Maar dat is toch niet omdat je voetbal niet leuk meer vindt, toch? Nee, ik vind voetbal hartstikke leuk. Maar ik heb dit jaar natuurlijk wel... ik vond het grootste tegenval natuurlijk wel Nederland zelf dan. Ja, we zijn er niet bij, hè, toch? Op TK of? Nee. Nee, alle bananenrepublieken zijn er wel. 24 wel. 24 zijn er. Albanië, Wales, Ierland. Ja, dat is natuurlijk wel een hele grote ommekeer, of niet? Ja. En dat gaat de komende jaren door, als we met Johan mogen geloven. Wie zei dat? Met Danny Blind gaan we ook niet naar het WK. Daar ben ik van overtuigd. Wat denk jij, Wim? Nou, ik denk dat ik Johan gelijk moet geven dan. Nou, het gaat als een kaars uit zo, het programma. Nee, als je nu al gewoon... Je zit nu te denken, je kijkt weer naar het hele selectiebeleid. Hè? En dan gaan we Vincent Jans en we hebben Luc de Jong en weet ik veel wie die allemaal geselecteerd heeft. En uiteindelijk kom je tot de conclusie, als je daar weer momenten ziet... ik zie hem natuurlijk ook niet elke week spelen... is dat Robin van Persie als deze beste speler is. Ja, hij is weer helemaal terug. En Aja Robben natuurlijk en Wesley Sneijder uiteindelijk. Ja. En dat zijn natuurlijk wel wat oudere spelers, maar uiteindelijk... ja, moet je toch gewoon selecteren wat het beste is. Ja. Dus maar dan... er worden nu de voorkeur gegeven, Wim, aan jonge talenten die 3 keer aardig gespeeld hebben in de Nederlandse competitie. Die krijgen de voorkeur boven jongens die al 100 keer aangetoond hebben dat ze rijp zijn van Oranje en ze hebben ook een grote verdienste voor Oranje. Ja. Ik vind het echt niet te geloven. Ja. En dat dat maar geaccepteerd wordt. Ja. Ik moet zeggen dat die derde helft met Sensi Loo toch heel anders liep. Ik weet niet of dat aan mij ligt, maar heb je dat gevoel ook niet een beetje? Ja, maar ik geef toch de voorkeur aan jou boven die mevrouw met die grote borst. Maar ik was er toen ook bij, hoor. Dat Sensi en ik... Ja, maar jij zat achter die borst, denk ik. Ik zat wel achter die borst, inderdaad. Ik was even niet zichtbaar meer. Vind je dat er wat voor Fred? Ja. Al-Shabaab? Nou ja, ik bedoel, ik... Ik denk dat Fred op een leeftijd is dat hij denkt van... ik heb al dat gezeik gehad bij PSV en Feyenoord en Twente... voor een normaal trainerssalaris hier in Nederland... En ik ga nu even in het zonnetje met een kruiwagen een hele hoop van die dollars ophalen. Ja, ik denk dat de enige reden is. Hij zal geen interviews hoeven te geven daar in het Arabisch. Dus dat scheelt ook een stuk, toch? Nee. Dus die denkt ook, ben ik afgevallen al die gezeik van die Nederlandse journalisten natuurlijk. Ja, al. Dat zijn natuurlijk wel... Die Fred is denk ik wel een echte voetbalman, weet je. Die wil die mensen nog beter maken. Wat lullig is, als je ze 5% beter maakt, kunnen ze er nog geen kut van. Nee. En dan ben je 3 jaar bezig. Ja, maar... Schiet totaal niet op natuurlijk. Redelijke vergoedingen, René. Kijk, je hoeft ze niet beter te maken. Als je wint, dan is die sheik tevreden. En je moet natuurlijk het geluk hebben dat er een paar verdwaalde goede Brazilianen lopen die er een balletje inschieten. En voor de rest is trainen ongeschikt. Ja. Wim, het zit er zo'n beetje op. Om het toch nog even leuk uit te gaan. Even wat hoogtepuntjes voor jou in deze uitzending. Waar je nooit een blad voor de mond nam. Wim Kieft. Het is gewoon één goor stinkzootje bij de Vitesse geworden. Zo, je bent binnen. Ja. Ja, ik ben een beetje chagrijnig vandaag. Ik merk het aan je inderdaad. Ja. Als ik bondscoach was, assistent bondscoach... en ik had ook nog een keer de naam en de faam van Marco van Basten... dat ik lekker, als ik dan de bondscoach was, Danny Blind... dat vind ik heel leuk, jij wordt mijn assistent. Maar jij gaat geen columns meer maken. Nee, zeker niet. Met je eigen persoonlijke medietjes. Weet je wat ik echt pijnlijk begin te worden? Nou? Nee. Louis van Gaal. Oh.
Super shot. Nee, hij is nu alleen nog maar... vinden we het leuk dat hij zo slecht Engels spreekt. Wilfred, ik moet je wel echt heel eerlijk zeggen. Jij weet wel dat ik... Ik kom uit een heel moeilijke periode. Ja. Dat heb ik echt wel... Dat is al 10 jaar! Heb ik wel. De eerste keer dat Frank de Boer zag, die wedstrijd tegen Milaan. Ja, 3, 4 jaar geleden. Ja. Stond hij net zo te praten als hij nu was. Ja, ideaal. Ideaal, man. Ja, maar je gaat binnenkort met hem samenwerken, begrijp ik ook, in Sport 1, toch? Analist bij de bekerfinale deze week. Met Frank? Ja, dat dacht ik, ja. Nee, dat zat toch wel op Frank? Nee, ik krijg door dat Frank, die Frank erbij zit. Dan komt het mooi uit wat ik net even zei. Ja, hè? Ja. 400 kilo! Ja. Ik dacht bij mezelf, kijk, Wim zou nog kunnen zeggen, het is voor eigen gebruik, maar... Ja. Maar dat kan die vrouw Max van je niet doen, natuurlijk, hè? Dat zou wel wat veel zijn. Ze hadden een geweldig filmpje bij het RTL Boulevard. Wat dan? Ja, vind je eigen grappen wel leuk? Ja, natuurlijk! Ik kom er zo mee op. En wie was nog op Wimbledon dit jaar, zagen we, toch? Wie was zij? Jij, toch? Oh. Ja. Nou ja, als je lang blijft kijken, dan zie je er toch wel wat in. Op de dag voor de wedstrijd dat het dan helemaal misgaat met een vuurwerkbom. Ja. Een 31-jarige volwassen man. Een vuurwerkbom op het veld voor het jaar, dat gaat er van nergens. Nou neem ik ook nog aan dat hij het niet expres gedaan heeft. Maar het is natuurlijk wel onverantwoord dat hij met dat soort bommen gooit. Ja, haar enkel was gebroken, ze moest gelijk geopereerd worden. Dramatisch vind ik zoiets heel vervelend. Ja, maar het is toch allemaal niet zo... Als je enkel... Wim! Stop! Wim! Wie, wat is dit nou? Wim heb in Italië gespeeld, dan gooiden ze met de handgranaten. Ja. Dat was pas serieus. Ik begrijp weer wel, die wijven zijn wel een beetje kleinzerig. Ik wil ook zeggen dat ik heel moe van mezelf word, want ik ben ook iets te veel met meningetjes hier en daar. Je doet het best, dag. Je bent overal. Maar als jij in één weekend eerst op vrijdag Raymond Verheijen hier krijgt, ja? En Pieter Visser, ja? Vind ik twee echt hele vermoeiende mensen. Zaterdag bij Sport 1. Ja? Jean-Marie Pfaff. Echt? Was het erg? Die was daar in die studio. Ik heb daar 2 uur gezeten. Ja. En ik ben de hele tijd bezig geweest om Jean-Marie Pfaff te ontwijken. Dit is echt... wat een vreselijke zelfingenomen man is dat, zeg. Ik heb vroeger bij heel veel clubs gespeeld. Dat was elke keer een andere aanvoerder. Ja. En we hadden ook wel elk jaar een andere aan. Maar ik weet niet eens meer wie het waren. Nee. Wat heb je dan aan een aanvoerder? Nou, ik ben mijn hele leven aanvoerder geweest. Dus je... Ja. Bosje bloemen erbij, Wim, hè? Ja. Wil je nog wat legendarische slotwoorden spreken of zo tot het Nederlands volk? Veel te veel eer, joh. Veel te veel eer. Jawel, nee, dat is gewoon hartstikke leuk, maar... Je was een van de weinige mensen... Wel, wat? Je was een van de weinige mensen die bij ons wilden zitten, dus daar waren we wel heel blij om. Nou, daar hebben jullie goed je best voor gedaan, ja. Jongens. Ja, nee, wat wil je zeggen? Maar dat was, wel... Nee. Nou, dat ik er wel steeds beter uit ging zien. Ja, ja. Maar het is door elkaar gemonteerd. Ja, het was wel door elkaar gemonteerd. Ja. Nee, dat was leuk. Dat was oprecht leuk. Ja, dat was het zeker. Maar we moeten het niet te sentimenteel maken, allemaal toch... Afscheid, iedereen heeft als Luca Toni stopte nu ook mee. Prachtig doelpunt nog, hè? Heb je het gehoord? Heb je het gezien tegen Juventus? Nee. Klopt die even. Stiffy. Met Verona. 2-1. Hoppatee. En deze? Ja. 38. Houdt ermee op. Het is mooi geweest. En Totti gaat nog een jaartje door. Dat is ook wel mooi. 39. En Totti gaat dit weekend nog weer een prachtig assist. Kon die ook nog. Ze kunnen het allemaal nog. Het wordt een soort Jacques Zwart, hè, die Totti. Ja, maar ik denk dat we niet te veel grappen over Jacques Zwart moeten maken. Dan staat hij zo meteen hier bij de ingang van de studio. Dat moet ik hem toe kijken. Ja, maar dit is wel een weergeloze bal, toch? Schitterende bal, inderdaad, ja. Ja. Ja, Jan Mulder vond het een regionale speler. Kijk nou. Die man kan toch verschrikkelijk voetballen, man. Ja. Hè? Dat is toch geen regionale speler, niet zo raar, joh. Nee. Mooi momentjes om mee uit te gaan. Wim, ontzettend bedankt. Succes daar bij onze collega's. Ja. Doe Wil Moeren de hartelijke groeten van ons. Ook namens Johan, toch? Ja, ja nee, maar wij begrijpen Wil volkomen. Ja, als je zo'n groeibriljant in huis hebt, dan wil je hem exclusief hebben. Ja, zo is het ook inderdaad. Johan, bedankt. Van aanstaande vrijdag zien we elkaar weer. Lange uitzending. He, slaap goed die avond ervoor. Beetje tijd naar bed en zo, dat soort dingen allemaal. 3 uur, dat is wel lang als je erover nadenkt, René. Ah, ja, maar doet allemaal voor support, Casper. Strijd tegen alvlees, klierkanker. Tot zover de derde helft. Tot aanstaande vrijdag, 7 uur. Dag.